Ik heb een huis met een tuintje gehuurd, al in een hele gezellige buurt. En als ik dan op mijn bloemetjes kijk, dan voel ik mij als een koning zo rijk. In augustus 1945 schrijft George Levy zijn herinneringen op aan kamp Vught, kamp Westerbork en concentratiekamp Bergen-Belsen. Samen met zijn 5 jaar jongere zusje Ursula Levy overleeft hij de Holocaust. 69 jaar later houdt George zijn schriftje met herinneringen voor het eerst weer vast. Katholiek. Oh, wow. Didn't I have beautiful handwriting there? Yes. Hij leest eruit voor thuis bij Ursula in Chicago, waar ze 2 jaar na de oorlog zijn gaan wonen. Wij kwamen in Den Bosch aan en gingen daar naar meneer van Makkelenberg. Toen die ons zag, zei hij meteen: moed houden hoor. Ik ga straks naar de SS. En misschien is er nog wel iets aan te doen. En dan komen jullie misschien vanmiddag al terug. Daar kwam het rijtuig al voor om ons naar Vught te brengen. Meneer van Makkelenberg zei ons nog goedendag. En ik kom jullie bezoeken. En je moet maar goed blijven bidden. He was a very nice man. I can't say exactly why, but you know, as a 4-year-old child, you have certain feelings about a person. If it wasn't for him, we would be dead. Yeah, he was the real man. What he did, he saved our life. Jos van Makkelenberg was ijzerhandelaar uit Den Bosch en voorzitter van het Rooms-Katholiek Huisvestingscomité. Tijdens de Eerste Wereldoorlog zorgde dit comité voor onderdak voor Belgische kinderen die vluchtten voor het geweld. Nu hielpen ze Joodse kinderen uit Duitsland, zoals George en Ursula. Meneer van Makkelenberg belonged to the Dutch, to the Hollandse underground, and somehow he produced very official paperwork saying that our real father was Dr. Mueller in Chicago, who was married to our mother's sister, but he was Aryan. And when we were in the camp commandant's office, there was meneer van Makkelenberg in Theresië, and the camp commandant looked at me and said, "You have blue eyes, and your nose is not so long, and you could be half Aryan." And then he put Ursula on his lap, I remember, and he looked at her and he said, "She doesn't even look Jewish." It was because of Mr. van Makkelenberg put this doubt in this man's, in the camp commandant's head, that we shouldn't be even in Vught. Toen wij uitstapten, zagen wij heftelingen of gevangenen met streepjes pakken, kale koppen en een streep er middendoor. Eén zo'n gevangene kreeg juist slaag en trappen van Jan Hagel. Dat was zo'n rotzak. Wij noemden hem Jan Hagel omdat hij zo erg sloeg. De anderen ook wel, maar hij heel erg. In het kamp zei men dat Jan Hagel zijn knuppel op iemand zijn hoofd had stuk geslagen. This is the prikkeldraad. Don't touch this with the fingers. This is prikkeldraad, it says. Prikkeldraad. Mm-hmm. And then they had some kind of a port, it says. You didn't put the appelplaats. No, I'm not a great artist. That's what I remember about Bergen-Belsen, the appel. Yeah, the appelplaats, that's where they were beating people. Op de verjaardag van Ursula kwam meneer van Makkelenberg op bezoek. Dat was een vreugde door al het verdriet heen. Maar je kunt dat niet begrijpen als je er zelf niet geweest bent. Ik probeerde juist die dag een smokkelbrief te versturen. Als ze het gemerkt hadden, was ik zuur geweest. Meneer van Makkelenberg kwam nu voortaan geregeld en bracht dan veel mee. Maar het voornaamste was dat ik naar Ursula mocht, wanneer ik wilde. He and I were separated for 1 month.
He went to, for some reason, he went to the men's barrack in Vught and I was with the women's barrack. For that whole month that we were separated, that was the worst experience of my life. It was worse than Bergen-Belsen because I was just 8 years old when he visited us, and George wasn't with me. I was with total strangers. It wasn't that the people weren't nice, but I know that I cried every waking moment of my month there because I remember thinking, I look around and I didn't see anybody else crying and I couldn't understand it, which was really weird, right? And not only that, the lady who was in the bunk bed ahead of me offered to give me some of her sandwich and I didn't want it. If my separation had lasted any longer, I don't think I would be sitting here. We zijn 7 maanden in Vught geweest en meneer van Makkelenberg bracht Altijd veel mee. Eens op mijn verjaardag was Trees van Makkelenberg er ook. Altijd gaven wij ons rantsoen weg aan anderen, want wij hadden genoeg. Nog eenmaal hebben we een ontluizing meegemaakt. De barakken werden vergast. 1 man hebben ze niet ontdekt bij het vergassen, omdat hij sliep. Maar hij is nooit meer wakker geworden. Ik ben 1 keer mee geweest, ja. En daar heb ik heel weinig herinneringen aan. Alleen ik weet dat we dus werden ontvangen in het kantoor van de commandant. En die commandant deed poeslief tegen die kinderen en nam Ursula op schoot. Ursula was toen jarig en ik geloof zelfs dat ik een pop bij me had, want voor Ursula. Mijn vader had in ieder geval een cadeau en dat moest ik dan aanbieden. He was at risk. He came to the Camp Vught with a lie and false papers. Oh yeah, he was at risk. He took one hell of a chance. Toen wij in Assen waren, moesten wij eruit. Ik stond na te denken. Er waren genoeg mensen en daar konden Ursula en ik misschien wel onder ontsnappen. Maar die kerels letten heel goed op. Ik had eigenlijk een prachtkans voorbij laten gaan. Maar ik durfde niet goed. En dan Ursula er nog bij. Wat ik allemaal gedacht heb, weet ik niet meer. Maar veel. Later had ik toch spijt niet ontsnapt te zijn. Maar Ursula alleen laten? Dan nog liever met haar naar Duitsland. Al heb ik ook nog zoveel ruzie met haar gehad. I never complained, George. Oh. I knew you were taking a little bigger piece. I even saved bread for your birthday in Vught, remember? Yeah. Yeah. Okay. I wasn't all bad. Who says? I did not want to leave her alone. I remember that, and that's also why I didn't escape from the train, not Turbits. I thought, well, I was very weak, and then she was there, and I didn't know what to do with her, and I figured, well, the war was going to be over soon, and we might as well stay with this. It was very easy to walk away from that train, from Bergen-Belsen to Turbits. But I was very weak, and I also, not that I'm such a good guy, I'm just saying what went through my mind. I didn't want to leave her alone there, and I also didn't want her with me, hiding in a barn by a farmer somewhere until the war was over. En daar ging ik in de dichte lastwagen. We zaten er opeengedrukt. Als ik me naar achteren drukte, gilde een vrouw dat haar kindje stikte. Ging ik een beetje anders zitten, dan riep een oude vrouw die voor me lag. Bewoog die vrouw zich een beetje om uit haar ongemakkelijke houding te komen. Dan riep een ongelukkige die in een wagentje zat aan mijn benen. In 1 woord, het was vreselijk. The people were loaded onto an open truck. And
they started to sing. Once all of them had sat down on the open truck, they started to sing very softly. Eerst een Dutch song. Oh, was het maar waar, dan had ik een lol in mijn leven. And then, when the truck moved, they started to sing het Joodse lied van de profeet Elijah. Eliyahu hanavim, Eliyahu hatakvim, Eliyahu, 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 da-da-dam. En zo gingen ze dan naar de trainstation. Wij hadden al bijna de hele dag op appel gestaan. En er was al iets omgewaaid. Toen kwam het bevel dat onze barak naar een nieuwe moest verhuizen. Dat was de slechtste van het hele kamp. Toen begon de erge tijd. Na enkele dagen lag er overal vuil in de barak. Houtwol, zand, spuug en later ook ontlasting. The strength. I never believed I was going to die. It just didn't enter my mind, even though I saw people around me dying all the time. And a Russian doctor told me if the war had lasted another 2 weeks, I probably would have died of starvation. But it never entered my mind because I always knew that Germany was losing the war. I was 100% sure. And Mr. van Mecklenburg also instilled this in me because he talked to me in Vught and said to me, always hold on to the Catholic principles and things like that, and things will be okay. I never thought we were going to die. Of course, George, he was good about saying the prayers every day. And when you say prayers, I mean, I didn't think about it literally at that time, but it gives you hope. You know, het Jezuskindje helpt en het heilige treesje. Meneer van Mecklenburg always talked about het heilige treesje. We didn't think about dying. We thought about getting out. Bij ons in de familie werd de heilige Theresia vereerd. Mijn vader heeft altijd gezegd, wij bidden tot de heilige Theresia dat de kinderen terugkomen. Dus ja, wij hebben heel wat voor Ursula gebeden bij ons thuis. Wij zaten iedere avond op ons knieën en dan baden we voor de hele familie en ook voor George en Ursula. Eens zei Ursula: Kijk eens, George, die mensen daarachter liggen nu al naakt. En het is helemaal niet warm. Maar zij wist niet dat het allemaal doden waren. Wij hadden altijd tegen mijn vader gezegd, schijt er nou maar uit over Ursula en George, want die zie je niet meer. Wij wisten heel goed dat die Duitsers in die kampen wel iets anders deden dan die kinderen aardig ontvangen. En wij wisten wel dat die mensen werden uitgeroeid in die kampen. En en dus wij hebben altijd gezegd, nou, zet dat nou maar uit je hoofd, want die komen niet terug. En mijn vader heeft altijd gezegd, jawel, die komen terug. Nou, en die heeft nog gelijk gekregen ook nog. We were put on a train to go supposedly to Theresienstadt, and we were the last train, and it's called the Lost Transport, actually officially called that way. And we spent 13 days on the train traveling through Germany, and it was very crowded and a lot of people died, and then the train was liberated by the Russians. Finally, after a couple more months or so of traveling around, we ended up in Valkenburg, Holland, and I was very sick, and I don't know how long I stayed in the hospital there, but one fine Sunday morning, the doctor came and he said, you are now ready to leave. They gave me some money and they said, you're free to go. And
So we jumped on a train in Valkenburg, Ursula and I, and we went straight to Den Bosch. And when we got off the train, it was a beautiful day, like a 4th of July, sunny and everything. And it was on a Sunday, I think, because the bells were ringing. And we walked right from the train station to 129 Hindheimerstraat. We knocked on the door and they said, "Who is it?" And we said George and Ursula, and they were glad to see us. Toen ik dus thuis kwam, toen was de hele familie hotel de botel, want ja, George en Ursula waren teruggekomen. Mijn vader huilde, echt van blijdschap. En dat is echt de eerste keer geweest dat ik mijn vader heb zien huilen. Hij had dus op zich genomen die kinderen onder te brengen en dat hij daar dus ook verantwoordelijk voor was. En wat denk ik echt, hij had wel heel veel verantwoordelijkheidsgevoel. En ja, en waarschijnlijk ook zijn godsdienstige opvattingen. Hij was echt heel vroom katholiek. En hij vond dus ook dat je als christen andere mensen moet helpen. Ik heb mijn vader nooit als een held gezien, eerlijk gezegd. Wanneer ik het nu vertel, 5 augustus 1945, moet ik mij goed indenken dat ik nu geheel vrij ben. Altijd is het nog of het kampleven doorgaat. And that feeling lasted for a long time, didn't it? Ja. Oh ja. Did. Was that the same for you? No. I'm always very sad. I'm very sad now. Because I think of all the people who suffered and died. 6 million of us, you know. And that makes me very sad. But I didn't feel as if I was in the camp. I was totally, I would say, depressed. I was like this. I didn't speak. I couldn't stand up for myself. And it took me a long time to find myself. But because I was born under the sign of Taurus, I was meant to be stubborn. And I was determined not to let these experiences identify me. It took me about 50 years to find myself. Ik heb een huis met een tuintje gehuurd, gelegen in een gezellige buurt. En als ik zo naar mijn bloemetjes kijk, voel ik me